We samen eens heel goed kijken, de mensen in de kerk ook. Wat voor takje is dat? Tabora, kom eens hier. Beenstok. Ja, kom hier dan maar zitten. Zit er bij maar zitten. Is dat een wijnstok? Dat is een takje van de wijnstok. Kun je een beetje lezen? Heb je goede ogen of moet je met bril hebben? Nee. Nee, achter in de kerk, wat zie je daar staan? Boven de deur, boven de tekst. Ik ben de wijnstok, jullie zijn de ranken. De ranken, dat zijn de takjes. En Jezus zegt, ik ben eigenlijk zoals een wijnstok en jullie zijn zoals die takjes. Nou, hier een takje. En wat zie je daar aan zitten? Blaadjes en wat nog meer. Een goede druiven aan. Zitten die er al aan? Kijk eens heel goed. De kleine druifjes ook. Er zitten kleine druifjes aan. Zouden dat nog grote druifjes worden, denk je? Nee, Waarom niet? omdat die afgeplukt is. Pastoor heeft die afgeplukt. En dan wordt het met die druiven niks meer uit. Dan zal pastoor die geplukt hebben. Zal ik die stiekeme mensen er weggepikt? Nee. In de tuin van pastoor tegen de muur van de garage staat zo'n wijnrank. En daar hebben we hem geplukt. Maar met deze rank, met deze tak, wordt het niks meer, hè? Pastoor had die eigenlijk niet mogen plukken. Die kunnen we wel. Wat doen we hiermee? Ga maar. Die gooi je er weg. En nou zegt Jezus, denk erom, en dan hoop ik dat het duidelijk wordt voor iedereen, jullie zijn de ranken. En jullie horen bij mij. En los van mij kun je niks. Zoals dit takje los van de wijnstok kun je weggooien. Dat wordt niks meer. Jezus zegt eigenlijk tegen ons allemaal, blijf gezellig bij mij. En als je bij mij blijft, dan zal ik zorgen dat je gelukkig wordt. Zijn we vandaag een beetje dicht bij Jezus? En daarom is het vandaag feest. Klopt dat? En dan vraag ik dat we het allemaal nooit meer vergeten. Dat we proberen altijd dicht bij Jezus te zijn. Hoe zou je dat kunnen doen? Wie weet dat? Hoe kun je echt dicht bij Jezus zijn? Kom hier. Moet niet meer zitten, dat is toch een mooie man. Heel aardig. Door proberen, kijk maar zitten. Maar Jezus zegt, wat je doet voor anderen, dat doe je ook voor mij. En als we aardig zijn voor elkaar, dan doen we dat eigenlijk voor ons lieve Heer. En dan is hij altijd heel blij. Hoe kunnen we nog meer heel dicht bij Jezus zijn? Door aardig te zijn, thuis, op school. Wie van jullie weet wat het is? Bidden. Wie weet dat? Dan doe je kruisteken maken. Dan praat je tegen God. Dan praat je tegen God. En dan ben je ook heel dichtbij. En misschien mag ik jullie vragen, misschien wel niet meer. Maar ik vraag het toch. Laten we eens wat vaker naar de kerk komen. Want hier in de kerk is Jezus heel dicht bij ons. En hier is het eigenlijk altijd feest. Zullen we dat proberen? Met de papa's en de mama's. Dan maken we van deze broccoli samen iets heel moois. Hebben we er genoeg met hebben? Ja. Je bent het zat op de voorhand. Ben je een beetje zenuwachtig? We mogen nog één vraag. Moet je wel eerlijk zijn, hè? Maar dat ben je. Wat is het mooiste cadeau van mij? Weet je dat wel? Nee, dat weet je wel.
het interview. Het mooiste cadeautje vandaag is inderdaad onze Heer die bijenkomt. Zullen we maar gauw even vullen? Wat gaan we nu doen? Wie weet dat nog uit zijn blote hoofd? Wat ligt onder jouw stoel?